En dan is het tijd voor ons vaste onderdeel banken met Dree. Dree Peters is ergens in Midden-Limburg en ik ben benieuwd, Dree, waar bussen vandaag? Ja, Oorlogs, u wil het niet weten, mij vindt het ook op een poster. Het wonder van Poststad. Dat moet ik weten wat dat is, het wonder van Poststad. Dus ik ben naar de Beuken, naar het cultureel centrum de Beuken gegaan op de Horsterweg in Poststad. En daar tref ik een paar lui en achter me heb mensen die een decorenboer zijn. En dan gaan we eens even praten over wat is het wonder van Poststad. Hans en Henny, voorzitter en secretaresse, zei ze. Morgen. Ja, het wonder van Poststad. Ik begreep, en dan lag het even aan de kijkers toe zijn, dat je hier dus een voorstelling gaat maken binnenkort. En dat is het wonder van Poststad. Ja, dat klopt inderdaad. Ja, Hans, vertel eens. Wanneer en wat mogen jullie verwachten? Nou, de voorstelling die is vrijdag 8 december, 9 december en 10 december. 10 december is een zondag, dan hebben we ook 's middags een voorstelling om 2 uur. De ander voorstelling beginnen allemaal 's avonds om 8 uur. Het wonder van Poststad, de toneelvereniging Kunst en Vermaak, besteedt dit jaar 40 jaar. Dus we gaan dit jaar ons uitpakken met een grootste jubileumvoorstelling. Hoe bij Poststad een beetje op de korrel wordt genomen. De leegloop van de dorper, dat heet Idderdorp natuurlijk in de Roerstreek. En daaromheen hebben we een toneelstuk gemaakt wat erg komisch is, wat echt leuk is. Het wordt een avond, een voorstelling om te lachen en te kunnen ontspannen. En ze een keer een andere kijk op de wereld te krijgen. Ja. 40 jaar. En je hebt natuurlijk allerhande voorstellingen gedaan. Ik begreep dat vroeger ook Duitsstalig gesjoep werd, zal ik maar zeggen, over de grens. Gesjoep. Je noemde dat sjoepen vroeger. Ja. Geleend. Ja, we spelen ieder jaar natuurlijk. En meestal hebben we wel stukken die door Duitse schrijvers ook geschreven zijn en dan vertaald werden naar het Poststadsplat. Want we spelen altijd in het dialect, ja. Ja. Ik bedoel dit ook niet oneervol. Nee. Ik weet dat ze een basis moesten hebben ergens. Ja. En als je een leuk stuk vindt, als je een basis hebt en je kunt het omzetten in die eigen omgeving. Ja. Wie je al zegt, in Poststad, de vergriezing en nummer gaat allemaal op. Ja. Dan kan ze dat natuurlijk heel leuk op een spelen. En ja, Loes, ik heb in al die jaren dat ik teksten schreef, niet anders gedaan. Nee. Het was alleen altijd mijn tekst. Ja, alleen met de basis van een zangers. Ja. En dat is lachen, gieren, broeder. Het is inderdaad een avond lekker ontspannen en lekker lachen. En ja, het belooft eigenlijk een spektakel te worden dit jaar. Ja. Dan ga ik even Henny, maar Henny is de secretaris en hier zit natuurlijk, je zit heel veel geïnteresseerd in wie loopt de verkoop. De verkoop gaat prima, de vrijdag gaat heel haal, daar hebben we nog niet meer zoveel kaarten voor, dus als iemand er nog een wilt, moeten ze snel zien. Kaarten kunnen ook besteld worden via internet, via onze website www.kunstenvermaakpostrol.nl of via de telefoon, maar dan moet ik even spieken, want we hebben nu telefoonnummer. Dan zit er gewoon de poster dadelijk even in beeld, ja? Dat is goed. En er zijn hier in Postrol nog 2 vuurverkoopadressen, dat is bij Bobby's Damesmode en bij Meijers Tuin en Dier, oftewel Dieren Speciaal, zeg Meijers. Dan heb je weer zat reclame gemaakt, maar dat moet ik eigenlijk officieel niet, maar goed. Maar in ieder geval, bij die zaken is in die keertjes te kopen. En dan hebben we natuurlijk die matinee. Is de prijs overal hetzelfde vuur? De prijs is overal hetzelfde vuur. En dat matinee dat hebben we voor jaren geleden ingelazen, omdat we hier maar 1 weekend terecht kunnen. En we waren binnen de kortste keren uitverkocht. En we hebben het geprobeerd met een zondagmiddag extra. En in het begin ging dat rustig aan, maar nu is er als een van de eerste avonden of vuurstellingen uitverkocht. En wat is de entreprijs? €8,50 en dat is voor alle vuurstellingen gelijk. En voor doen ook alle 4 vuurstellingen, zo gaat hetzelfde. Ja, hoop ze. Het kan zomaar zijn dat er dus, want je werkt met 8 hoofdrolspelers, dus maar even alle 8. En je hebt figuranten of zo? Ja, we hebben inderdaad een aantal figuranten dit jaar erbij. We hebben 8 spelers. En inderdaad, net wat Henny zei, ja, dit is iedere avond weer afwachten natuurlijk wat er gebeurt. Meestal vertellen we wel het ganse verhaal, maar er zijn altijd wel momenten dat deze of gene zich nog het vrijheden permitteert natuurlijk om dingen in te vullen. Nee, dit wordt echt heel erg leuk. Maar echt, dat groeit dan ook, denk ik. Want ja, ik vroeger zei altijd zo, als je nou iets toegeeft waar 3 of 4 achter elkaar is de derde en vierde is natuurlijk het schoonste. Maar hier heb je de eerste al uitverkocht. Maar dat is wel het spannendste natuurlijk, de eerste. De eerste is inderdaad het spannendste, ja. Maar goed, in principe doen we voor 4 keer hetzelfde. Iedereen moet zich aan zijn tekst houden, want als je gekke dingen doen, dan hoort ze in zangers van de tekst af. En dan kan het zomaar zien dat het ganse verhaal, dat er een paar bladzijden op een uur weer geslagen en dan
loopt het vooral niet meer en dan weten de lui niet meer hoe je vergeet. Ik ken nu in mijn omgeving, dan kan ze dat niet meer uitspreken. maar dat is een andere voor. Hier moet het, als een toneelstuk moet het. Ja, ik bewonder het. Dat het heden ten dagen, we zijn pas geleden met oogbanken met 3 lin geweest. Met ook een soortgelijke, dat was ook hartstikke goed verkocht. Heeft het nog echt iets te maken met de dorpen? Want in de stee, daar gaat dat niet. Nou, ik denk dat het inderdaad wel te maken heeft, omdat het kleinschaliger is van een dorp. En, maar dus is wel heel veel vaste bezoekers van bijvoorbeeld Landgraaf of noem maar op, Wiert, dat wat ook hier jaarlijks herkomt, die gewoon die vastpinnen dat datum en zeggen, volgend jaar komen we voor weer. Maar hebben die roes hier? Wat bleef? Hebben die roes hier, die mensen? Of... Nee, helemaal niet. Die zijn hier jaren geleden een keer geweest en die hebben zich zo geamuseerd dat die zeggen, volgend jaar komen we voor weer. Die moeten voor op het laten weten als we met de kaartverkoop beginnen en dan werd gebeld. Geweldig, in Romein kinderen van ook de kapel geleverd. Die hebben ook regelmatig zo'n een prachtige voorstelling. En, want ik wil niet langer u tekort doen, maar ik geef aan, op die dorpen gaat het dan hier met 4 uitvoeringen achter elkaar zitten. Niet te geloven. Ja. Oké, dus voorzitter, wat zijn nog grote wensen? Want je zit 40 jaar. Betekent dat heel vaak bij jubileum 40 jaar? Daarna zit het bestuur, nou, ik heb het nu 10 jaar gedaan of nog langer gedaan. Gaat je op voor de gouden? Ja, we gaan zeker op voor de gouden. Ja. Want ja, dit is ook wel wat Henny net ook al zag. Kijk, zo'n vereniging bestaat natuurlijk 40 jaar. Omdat ze een hele leuke groep mensen bij elkaar hebben. Dus achter die mensen heel hard werken. Vanaf april zijn we al bezig om het stuk te maken. Dat was steeds, het groeit langzaam. Maar zo'n vereniging bestaat natuurlijk bij de gratie van het publiek. Waar je het spannend voor? Staat je zelf ook allebei op het toneel? Ja, Verson zelf ook allebei op het toneel, ja. Nou, dat is geweldig. Dan weet je wat applaus duidt, hè? Dan weet je dat. Ja. Ik weet ook wat applaus duidt. Dat is zo geweldig en dat nuttig goed om door te gaan. Om vooral u de lach op het gezicht te bezorgen. Want het is toch allemaal zo kommer en kwellen. Ja, dat klopt. Dit is eigenlijk voor sommige mensen gewoon lekker in de avond roet. En veel zeggen altijd, hoe kunnen ze voor 8,50 nog in de ganse avond lachen? Ik zeg in een Ramuntje is er nog geen knieën voor gedekt. Maar dat... Ik ken die Oké, dus ik laat de poster nog even een beeld zien voor de lui die denken, vrek, ik moet nog een keertje hebben. En ik wens u heel veel succes. Ja. Het gaat helemaal goed komen. Het Wonja van Postort, ben ik van overtuigd. Ik ben in ieder geval een bezoek geweest bij het Wonja van Postort. En hier zie je het meer op de televisie, maar wil je echt het Wonja van Postort zelf van dichtbij metmaken, koop ik een keertje. Je weet via deze poster waar je moet zijn. En voor de lui van TV11, je weet het, je ziet het zelf. Doe zus zichzelf bij TV11. Tot de volgende week.